5 years now, and it's been an honor and a pleasure to have been your teammate, coach, and friend. I was extremely lucky to work with you as a starting coach. I've never seen a player more devoted to the game as you have been throughout the years. I remember the first season very well. We had a wonderful team, four very experienced players, excellent players at the time, some of the best in Belgium, and six youngsters, you included. What a season that was. The extraordinary chemistry, even 25 years later, is still there. I remember the days that you additionally practiced with my junior men's team in Antwerp, the iconic battles with the boys on the court. At one time we played a game of quick feet and you had to try and slap it, the inside of each other's knees. Vincent got you so bad, you walked around with this handprint on your leg for more than a week. We had the privilege to see you developing into one of the biggest, most talented players in Belgium. After that amazing season, you left to play professionally in Valenciennes, and that was the beginning of an incredible journey for you. I'm so proud of you, of everything you have accomplished, and I'm so happy we've been able to remain friends over the years. Even now, we can still talk about basketball, our kids and families, and I hope this will still be the case 25 years from now. I wish you the best of luck and all the success that you may know the upcoming years. Claudia, dank je. Oh, zalig. Claudia was inderdaad... voor mij is Claudia echt wel degene die mij enorm heeft gepusht als ik in België was. Toen alles nog moest beginnen, is het echt wel dankzij haar. Zij speelde, we hebben eerst nog samen gespeeld in Aalst. En dan heeft zij overgenomen, is zij coach geworden. Dus wat dat inderdaad wel moeilijk was voor haar. Maar ze heeft dat op zo'n goede manier gedaan. En wat ik van Claudia vooral herinner... Ik moest altijd een deeltje met haar meerijden. Zij kwam van Antwerpen, ik van Sint-Niklaas. En samen reden we dan een deel naar Aalst. En in haar klein autootje, in haar corsatje, zaten wij dan een grote vrouw, Aniek van Aalen, daar ook dikwijls nog bij. En dat eigenlijk heel veel plezier ook gemaakt op onze weg, altijd naar de training. Maar wat dat, Claudia mij vooral heeft bijgeleerd, is ook wel wat de love of the game. Zij had dat ook enorm hard. Ze was heel hard gepassioneerd door basketbal, samen met haar man. En zoals ze net aanhaalt in het filmpje, was dat ook een periode dat ik dan, als ik dan al eens een beetje vrije tijd had, in vakantie of zo, dan ging ik meetrainen met de kadetten of de juniors, die zij dan ook coachte in Antwerpen. Ja, dat vond ik fantastisch. Ik vond dat zo leuk om ineens te spelen tegen jongens die wel soms groter waren dan ik, die wel wat steviger waren. Daar heb ik enorm veel bij geleerd. En samen gingen we dan ook dikwijls naar de wedstrijden kijken van Antwerpen en zo. Een ongelooflijk mooie periode. En wat dat ze ook aanhaalt, is waar. Hè. Daarna ben ik inderdaad vertrokken naar het buitenland. Maar toch hebben we zo'n connectie blijven behouden. En dat maakt het ook zo speciaal dat die vriendschap er blijft na plus 25 jaar. En dat hoop ik oprecht ook, dat dat binnen 25 jaar nog is. De Vincent waarvan sprake is. Ja, tuurlijk. Kun je daar misschien iets over zeggen? Het is 25 jaar later, maar... Wie is dat? Wie Vincent is dat? Vincent Vermeire. Hij heeft ooit nog gebasket. Ik denk tot in tweede klasse, volgens mij, heeft hij wel nog gebasket. Vincent Vermeire en Luc Smits, dat waren mijn twee jongens met wie ik altijd samen trainde, die Claudia dan optrommelde van, kom aan, Anne wil een beetje extra trainen, kom jullie maar mee. En ja, dat waren wel mijn sparringspartners en af en toe iets meer. We gingen dan al samen wel eens naar een cinematje of zo. Dus dat was voor mij ook een periode van ook wel wat ontspanning en dat waren echt wel fantastische, leuke tijden. Top, top, top. Misschien nog even van, als je dan op je 18 beslissen om naar het buitenland te gaan, was dat toen al je ouders, was dat al een agent, was dat uw beslissing? Hoe is die beslissing eigenlijk tot stand gekomen van, het is tijd voor iets anders? Ja,
samen, ik heb eigenlijk met Claudia heel veel daarover gesproken. En zij zelf is ook naar college geweest. En dat was in eerste instantie mijn, ja, mijn pad ook een beetje. Omdat ik wel het gevoel had, zeker in dat zesde middelbaar, werd ik gecontacteerd door heel wat colleges. En had ik zo het gevoel van, ja, dat was het wel. Ik doe dat hier eigenlijk wel echt heel graag. En ja, ik ben er ook wel goed in. Dus ik wil daar iets meer mee gaan doen. En ik moest mijn ouders dan wel enorm overtuigen, omdat voor hen een diploma was zo belangrijk. Dus dat was zo, ja, ook een heel andere wereld dat zij ook niet kenden. En daar hadden zij toch wel heel wat vragen bij, twijfels ook. En dan had ik hen toch wat kunnen overtuigen om college, om daarvoor te gaan. Dus dat was in eerste instantie mijn pad ook, maar dan in die zomer is Valenciennes op de proppen gekomen en die hebben mij eigenlijk direct een professioneel contract aangeboden nadat ik daar 3 weken had getraind. En dat vonden mijn ouders dan toch een veiligere oplossing, omdat ten eerste wat dichter bij huis was. En dat ze toen ook dachten van, ja, misschien kan ze dat dan toch wel combineren met studies hier in Europa, omdat dat dan toen in die tijd ook nog wel was, ja, een Amerikaans diploma, is dat dan wel hetzelfde als je terugkomt? En allemaal die vragen, die twijfels daar rond. Dus vonden zij Valenciennes een betere keuze. En op zich had ik ook wel het gevoel, nadat ik daar 3 weken had getraind in Valenciennes, van, ja, ik kan hier wel mee met dit niveau. Ik heb al, ja, mijn plaats in die ploeg. En dan weet ik, hebben mijn ouders trouwens hier in de Lange Munten mijn allereerste profcontract getekend, omdat ik nog geen 18 jaar was. In de kleedkamers van de Lange Munten hebben zij een handtekening op mijn allereerste profcontract gezet. Zalig. In welk college zou het kunnen geweest zijn? Tulane. Dat was ik gaan bezoeken in New Orleans. Er waren nog een aantal anderen die ook geïnteresseerd waren, maar dat was de coach die had hier nog in België gespeeld. En dus vandaar, ja, was er daar toch al een beetje meer een connectie. En ik was Tulane dan ook gaan bezoeken, ergens, ik weet niet, in de krokusvakantie of zo, mocht ik dat dan voor 48 uur gaan bezoeken. Had ik mijn SAT-tests al gedaan en zo. Dus het was eigenlijk wel redelijk, ja, zeker dat ik naar daar ging gaan, totdat dan in die zomer Valenciennes op de proppen kwam. Ah, dat is oké. Salut Anne, c'est Jo. Oh. On a été coéquipière pendant presque 6 saisons, de Villeneuve à, enfin, de Valenciennes à Villeneuve d'Ascq. Et je crois qu'on est à l'heure du bilan, puisque la retraite sportive. Donc voilà, ça a été 6 saisons couronnées de succès, parce qu'avec toi, on a toujours tout gagné. Bon, overdreven. Non. J'ai aimé te voir en tant que sportive et pouvoir te côtoyer, apprendre à tes côtés, voir ce que c'est d'être un leader, d'être un vrai leader naturel, leader par l'exemple, mais aussi leader par la détermination et leader dans les actions. Et j'ai aussi adoré te voir évoluer en tant que femme, en tant que mère, en tant que personne. Et je pense que ça, c'est ce qui est le plus beau à voir chez l'être humain. Donc, voilà, aujourd'hui c'est l'heure de la retraite, ça paraît même improbable de le dire parce que je pense que je ne suis pas la seule à avoir jamais pensé que tu allais un jour t'arrêter. Mais je te souhaite une belle retraite, je sais qu'elle sera challenging, je sais qu'elle sera belle, je sais qu'elle sera éprouvante et impossible à réaliser parce que autrement tu ne seras jamais satisfaite. En tout cas, sache que tu as été inspirante pour moi en tant qu'athlète, et pas que pour moi en tant qu'athlète, mais aussi en tant que femme, en tant que mère. Et moi, j'ai la chance de pouvoir te voir évoluer en tant que sportive, mais aussi en tant que personne, parce que je suis et je compte parmi tes amis, et c'est le plus beau cadeau que tu pouvais me faire. Alors voilà, merci. Merci pour tout. Merci pour tout ce que tu as donné au basket. Merci pour tout ce que tu m'as donné en tant que personne. Et à bientôt et à très vite. Et encore plus excitée de te voir réaliser tous les objectifs qui vont s'ouvrir à toi, que ce soit le Tour de France ou le business. Voilà. Merci beaucoup.
Maar zo! Oh, dat is iemand die ik zo graag zie. Hè. Die zit echt in mijn hart. Dat is ja, een vriendin voor het leven. En dat is zo mooi hè, dat dat ook gebeurt in een professioneel leven. Want ja, we mogen niet vergeten dat, we dat, wel, ja, dat dat onze job ook wel is, hè, basketten. En in die verschillende teams, waar dat ook wel dikwijls heel competitief is, ontstaan er toch ja, hele mooie ja, vriendschappen ja, die gewoon blijven voor het leven. En zij is zo'n mooi persoon ook, want zij praat eigenlijk heel goed. Dan mag ik haar een complimentje geven. Ze, ja. Ze heeft ook al een tweede carrière, denk ik. Ze praat super mooi, maar het is echt wel een persoon die je gewoon heel graag in je leven hebt, waar je op kan rekenen, die het leven mooier maakt. We zeggen het altijd. Zij kleurt ons leven echt op een zo schone manier. En ik ben eigenlijk heel dankbaar om haar in mijn leven te hebben, om haar ook als mijn vriendin te mogen noemen. Wat ze aanhaalt, was een ongelooflijke, fantastische periode. Valenciennes en dan een beetje later ook Villeneuve-d'Ascq. Valenciennes is voor mij, dat roept zoveel mooie herinneringen op, omdat dat voor mij een beetje mijn leerschool was. Echt wel, ik vergelijk dat met de periode dat de studenten dan op kot gaan. Wel, dat was mijn periode wat in Valenciennes. Ik heb daar zoveel geleerd. Ik heb daar geleerd om mijn was te doen, om te koken. Wat ik allemaal niet wist. Ik heb van thuis uit nooit iets moeten doen in het huishouden. Dus dat was allemaal een beetje nieuw. En ook nog de hulp gekregen van mijn ouders, van mijn zus, die mij bijna nog wekelijks kwamen bezoeken. Dus dat voelde echt wel aan als op kot gaan eigenlijk. En toch nog die connectie met thuis hebben. Mijn ouders die kwamen mijn bakje eten voor de volgende week. Dat kon opwarmen. Of mijn zus die mij kwam bezoeken. Dat kon allemaal heel gemakkelijk. Was in de auto springen en kon elkaar nog zien. En toch tegelijkertijd al heel veel aan het bijleren over ja, wat het is om professioneel te basketten, om ja, een professionele atleet ook te zijn. Ik wist daar eigenlijk allemaal nog niet te veel van. Een hele mooie periode in mijn leven. En wat ze aanhaalt, waar dat we eigenlijk ook heel veel hebben gewonnen als team. En waar dat het, ja, dat zijn wel mijn basiswaarden, dat ik daar toch ook wel geleerd heb, waar dat team altijd belangrijker is dan het individu. Waar dat er hard werk, de kracht daarvan, van hard werken, discipline, gemotiveerd zijn. We waren met een team, ja, wij trokken elkaar echt naar boven. Er was een gezonde concurrentie, absoluut binnen dat team. Onze trainingen waren hard, keihard. En er was zo nooit iemand die het wou opgeven of zo. Dus dat maakte ons echt wel heel sterk. Ook met een goede coach erbij, die, ja, die ons kon prikkelen, die ons kon motiveren. Die wist hoe dat hij ons nog wat scherper moest houden. En momenten dat we, ja, je kent de winters hier, hè? Dat zijn niet altijd de beste weersomstandigheden. Elke maandagmorgen, elke donderdagmorgen liepen wij op de piste. Dat was gewoon zo. Of dat dan nu hagelde, sneeuwde, of dat iets goed weer was, wij stonden er. En dat was dan in het begin recuperatie. Dat eerste rondje begon rustig. Dat tweede ook. Dat derde begon er toch iemand een beetje te versnellen. Dat vierde nog iemand. En op het duur waren we gelijk tot aan het lopen. En dat de coach ons af en toe moest zeggen, het is recuperatie. Maar zo gedreven waren wij daar. En als ze praat over die, ja, die werkethiek, dat was ik niet alleen. Echt waar niet. Wij deden dat samen als team. En dat maakte ons ook wel ja, een heel sterk team. Dat is op het eerste jaar dat je Women's NBA zit gaan combineren. De eerste keer die combinatie, dat eerste jaar, hoe was dat? Ja, dat was dan weer een nieuwe wereld die opende in 2000 om gedraft te worden in, ja, naar die WNBA. Dat was ja, weer een nieuwe wereld die openging voor mij, die toch nog iets competitiever was, waar dat heel hard was. Ik herinner me die eerste zomer als echt wel de moeilijkste zomer ja, die ik heb meegemaakt. Ik was ook nog jong en ik moest zowel fysiek echt wel sterker worden, maar ook mentaal. Want in Valenciennes, ook al werkten we hard en was er discipline en zo, er hing toch nog ook iets zo familiaal, wil ik zeggen. En er was zo, iedereen kende ook wel goed zijn rol in het team. En dus er hing ook nog iets gemoedelijk, ook met de supporters erbij. Mijn ouders, mijn zus, die nog heel dikwijls kwamen. En ineens, die zomer, ja, was ik daar wel alleen. En dat was toch wel mijn weg vinden en zoeken in een wereld ja, die echt wel zo vechten voor je plaats. Dat was de eerste keer dat ik daar mijn contact kwam van oei, ja,
Oh, oké. Okay. En dat kwam wel hard over in het begin. En ook in het begin ja, kreeg ik ook niet zoveel speelminuten, wat dat helemaal normaal was. Ik moest nog veel bijleren. Maar ja, dat was ook de allereerste keer dat ik daarmee moest geconfronteerd worden. En dat weet ik, dat ik dat soms daar ook heel moeilijk mee had. Maar toch had ik die drang om beter te worden. Om elke dag op training daar te staan. Oké, Alex, ik begin weer met verse goede moed. En soms tegen het einde van de training ja, was het heel lastig geweest. En ging ik dan ook wel alleen naar mijn appartementje. En dacht ik van, oh, wat doe ik hier? En soms ook echt wel heel eenzaam me voelen. Maar dan de volgende dag had ik dan weer terug die nieuwe energie om. Ja, en dat was zo wat de kracht, denk ik, van het basketbal of de liefde, de passie dat ik ervoor had. Dat was altijd groter dan ja, soms wel de moeilijke momenten die erbij hoorden. Periode 3, Rusland? Ja. Svetlana? Ja. Ah, yes! Privet! Kakdela! I'm so happy that the Congratulations on your retirement. Believe me, it's so awesome not to do rehab every day, not to ice, not to travel as much. You will love it. But for me, you always be the person who drinks Coca-Cola and who work extremely hard to achieve your dreams. And I have to tell you, I was always a better player when you were on my team. When we played together in Russia, there's so many memories. But we say that basketball is a team sport, but to me, I know you long before the national team of Belgium existed. I know you long before you were actually even thinking about the Olympics. So basketball is a team sport, but it takes one person to raise entire basketball nation and to get to Olympics. And it says more than anything else about your career. You're a true leader. You're a great champion, but to me, you're always gonna stay and be an example how it's possible to have a family and how to raise a family, grow as a family while continuing to play professionally basketball. You and Vlad were always example for all of us how it's possible to create life on the court and off the court. No. And for that, I'm grateful. I love you. I'm proud of you. And congratulations. Oh, zeg. Schone woorden. Oeh, oké. Prachtig. Ja, dat komt even binnen. Oeh. Schoon. Svetlana, nog zo iemand dat ik weet dat een vriendin voor het leven is. Maar wel mooi wat ze ook zegt. Omdat het waar is. We hebben heel wat dingen meegemaakt in Rusland. Nog de periode dat Lotte en ik nog geen kindjes hadden. Maar dan ook een periode waar we een familie samen zijn gestart, een gezin. En wat ze aanhaalt, ik denk dat ik daarin altijd ook heel trouw ben gebleven aan mezelf. En ik vond dat belangrijk om ook een evenwicht te hebben. Ja, ik was een goede basketbalspeelster, maar ik wou nog zoveel meer zijn ook. En samen met Lot, ik ben daar ook heel dankbaar voor dat wij zoveel dingen samen hebben kunnen meemaken. Maar dat we ook een gezin hebben samen kunnen opstarten en dat we dat dan eigenlijk ja, kunnen delen hebben met veel andere mensen. En ik weet dat ik niet altijd in de meest gay-friendly landen heb gespeeld. En soms bedenk ik me dat ook wel van, oei, misschien had ik daar nog veel meer een voortouw in moeten nemen en nog wat meer op de barricades moeten gaan staan of nog meer rolmodel moeten zijn. En aan de andere kant denk ik, ik was gewoon mijzelf. En ik denk, door wat zij nu zegt, ja, duidt dat wel aan dat ik ook mensen die daar in mijn directe omgeving wel waren, ja, daar ook wel een impact heb op kunnen hebben. En ik kan me inderdaad nog talloze conversaties herinneren met heel wat teammates die ook gewoon ten eerste niet wisten dat dat mogelijk was om als twee vrouwen een gezin te starten en om hen aan te tonen dat dat eigenlijk ook maar heel normaal is en heel gewoon, dat niks speciaal is. En denk op die manier denk ik dat ik ook wel een impact heb kunnen hebben door gewoon onszelf te zijn en misschien niet zozeer op de barricades ben gaan staan. Maar dat doet mij ook wel plezier. Dat
Ja, zo raak je ook wel mensen natuurlijk, door gewoon je eigen te zijn. En ik weet dat we heel wat dingen ook op het veld natuurlijk samen hebben bereikt. En dat was altijd ons doel, om samen te winnen en zo. Maar je spendeert ook heel veel tijd naast het veld met elkaar. En dat zijn toch dingen die ook wel bijblijven. Zoals de epische feestjes natuurlijk in Rusland. Dat is geen zever, dat is effectief zo. waar dat ik ja, inderdaad onder tafel gewoon werd gedronken door mijn Russische teammates. waar dat ze mij vertelden, Anne, you need practice. waar dat ik niet mee kon. maar waar dat ik dan ook wel die Russische cultuur van gastvrijheid toch ook heb leren kennen. Van natuur uit, het straatbeeld kan er soms heel nors uitzien, Russen. Maar eens als je wordt uitgenodigd in een huis, amai, dan halen ze alles boven. Die tafels stonden altijd vol. Voelde je altijd heel welkom ook. Top. Als je de drie ploegen, dus Samara, Moskou en Ekaterinburg, als je die heel kort zou typeren, wat maakt elke club typisch voor jou? Als je zegt van ja, dat ik erop terugkijk, was dat vooral zo'n club, dat was zo'n club en dat was zo'n club. Ja. Dat een beetje het verschil, want bij ons is dat allemaal een Russische club. Ja. En Samara was mijn eerste Russische ervaring. Dus daar had ik echt ook nog het gevoel van ook nog wel wat familie te zijn. We woonden letterlijk op een domein wat je een beetje kan vergelijken van een centerparks-achtig, waar we allemaal onze huisjes hadden, maar dat was wel één domein dat wat beveiligd was. Dus wij kwamen heel dikwijls bij elkaar, typisch om wat melk, om een paar eitjes. Of Lot ook, die heel dikwijls kookte voor het team. En die eigenlijk die huiselijke sfeer, wat we soms echt wel missen als je alleen bent in het buitenland, is dat soms, heb je echt wel dat gevoel een keer nodig. En ik denk dat wij daar ook dikwijls voor zorgden. Eerst met ons tweetjes en dan daarna zeker ook met onze kindjes daarbij, dat andere teammates dat altijd ook wel leuk vonden om naar ons te komen, om ja, gewoon een zelfgemaakte warme maaltijd samen te eten en nog wat te babbelen, nog wat een videospelletje samen te spelen of wat te kaarten of zo. Die echte hele gewone dingen samen te doen, maakte dan dat we echt als team ook heel hard aan elkaar hingen. Dus die eerste 3 jaar in Samara waren voor mij een nieuwe wereld, ook een andere wereld. Hè. Rusland leren kennen met superveel verhalen van in een trein te zitten die 24 uur doet van Moskou naar Samara te gaan. Allee, tafereelen dat je anders nog nooit had meegemaakt. Maar toch ook samen winnen, want er was ook toch... we werden goed betaald, maar er kwam ook wel wat druk bij kijken. We moesten ook wel presteren. Dus dat waren toch wel ook die tijden. Maar dan dat familiale blijft voor mij toch wel overheersen in Samara. En dan die ploeg werd eigenlijk overgeplaatst naar Moskou. Dus heel veel van dezelfde speelsters kwamen dan mee naar Moskou. Maar daar kwam wel wat... Het was een groot stad. Dus dat was wel wat anders natuurlijk. Er waren ook wel wat meer dingen te doen. Wat ook wel leuk was, want in Samara, in alle eerlijkheid, er was eigenlijk gewoon juist niks te doen buiten basketbal spelen. Dus Moskou was eerder... toch meer in een stad te zijn en nog ietsje meer ook wel de Russische cultuur nog wat beter leren kennen. Ook wel wat dingen kunnen gaan bezoeken. Anders dan enkel basketbal spelen. Ik weet dat we daar ook heel veel mensen op bezoek hebben gekregen. Dat was ook altijd heel plezant. Iets betere connecties met België. En daar hebben wij ook wel... van een deel uitmaken van CSKA, dat was eigenlijk ook wel zo wat een eer. En dat vonden we ook wel echt, daar waren we ook wel trots op. En dat tweede seizoen is wel gekend door heel veel financiële problemen. De club die echt wel het heel moeilijk had, eigenlijk failliet was, niet betaald worden. Die lasten, die druk daar rond, zijn ook dingen die je meemaakt natuurlijk in een professionele carrière. Wat doe je dan? Moet je blijven spelen zonder dat je betaald wordt? Allemaal moeilijke vraagstukken. Dus dat tweede jaar was daar toch wel volledig door overschaduwd. Om dan naar Ekaterinburg te gaan, dat een team was die echt wel iets wouden betekenen. Die echt wel prijzen wouden beginnen pakken. Dus die heel ambitieus waren. En waar ik af en toe het gevoel van echt dat teamgevoel daar een beetje miste. Daar hadden ze echt wel heel veel goede speelsters bijeengebracht. En dan dacht ze, het gaat wel lukken. En dan uiteindelijk is dat dan juist niet gelukt. De grootste match die we moesten spelen in de Final Four hebben we dan juist niet gewonnen.
En dat bewijst ook weer dat basketbal toch wel zo'n teamsport is. Hè? Dat alles goed moest zitten. Dat vooral in het team, die team chemistry, die teamsfeer, als daar toch een beetje hapert, gaat talent alleen u niet aan een titel helpen. Dus ook wel het mooie bewijs daarvan. Dus dat was eigenlijk ook toch wel een moeilijk jaar, vond ik, in Ekateringenburg. Waar daar, nadat ik dan mama ben geworden, ben ik daar nog eens naartoe gegaan. Nog eens een seizoen daar gespeeld in Ekateringenburg. En dat was een heel andere situatie dan. Daar wist ik ook beter hoe dat ik me daarop moest voorbereiden. Had ik misschien ook al iets meer ervaring daarin. Om te proberen daar meer een team van te maken. En niet alleen maar hele goede individuen samen. Toppie, super. Wel, wacht even, nog één vraagje. Want je hebt toen ook gecombineerd, dus Rusland, Amerika. Ja. Wat toen in die tijd toch wel wat twee aparte werelden waren. Als je die cultuur van de twee landen zou beschrijven, inderdaad, dan heb je dat al een stukje gedaan. Maar als je dan zo, je komt dan uit een Moskou of een Jekat en je gaat terug naar Women's NBA, hoe was dat contrast? En ook naar de mensen en de belevingen rond, hoe was dat eigenlijk? Ja, tuurlijk. Rusland en Amerika blijven zo... En al zeker in de perceptie van mensen tegen Polen. Maar in alle eerlijkheid, ja, ik speelde met veel dezelfde speelsters in Rusland als in Amerika soms. Dus op zich was dat niet zo'n danig groot verschil voor mij. Natuurlijk, in de beleving en de cultuur zijn er absoluut grote verschillen. Hè. En waar dat ik in Amerika het altijd heel apprecieerde, de vrijheid die je daar kreeg. Ja, het was veel moeilijker soms in een Europese context, waar alles, waar dat team altijd heel belangrijk is, maar waar dat dan ook alles samen wordt gedaan, waar dat je na een poos soms begint te voelen van, hey, ik heb ook even mijn eigen space en een beetje eigen tijd nodig. Dat werd daar veel minder aanvaard, bijvoorbeeld, in Europese teams. Daar was ontbijt om dit uur, lunch om dat uur. En als het liefst als het kan, allemaal hetzelfde t-shirtje, dezelfde kleur. Dus die uniformiteit was heel belangrijk. En af en toe versta ik dat, absoluut. Maar dan doet dat ook wel eens deugd om in een heel andere wereld, zoals Amerika, te komen, waar ze zeggen, hier, je krijgt wat zakgeld. Morgen is een bus om 10 uur. Have a nice day. Oké, ciao, bye. Allee, daar mocht je dus gewoon alles alleen doen. En waar als ze meer uitgaan van het principe, we kunnen niet alles regelen voor iedereen, zodat iedereen content is. De ene eet graag pasta, de andere eet graag dit. Doe het zelf. Dat is een heel andere manier van denken. Wat dat ook soms... Eigenlijk die afwisseling vond ik superleuk. Om beide, de best of both worlds. En dan misschien toch even eerst over... Ja, ik had in Heerburg wel iets speciaals, rond 2009 tot nu alleen kampioen is Oosten. Geen probleem. Dat die eigenlijk gewoon aan één stuk kampioen spelen. Ja. Ja, wat maakt dat die, is dat alleen maar geld of is dat ook, zit daar meer achter, zit daar een idee, een filosofie? En als je zo, ik had in Heerburg, waarom is dat dus de topclub die het eigenlijk de laatste 10 jaar is? Heel veel heeft te maken met budget, absoluut. Waarom dat Ekateringenburg echt wel een topteam is ze hebben gewoon heel veel groter budgetten natuurlijk dan andere teams. Daardoor kunnen ze heel veel goede speelsters natuurlijk aantrekken die daar blijven voor spelen. Maar tegelijkertijd proberen ze toch ook de Russische speelsters mee op te leiden. Want we hebben wel gezien dat ze in de afgelopen periode Rusland als nationaal team het ook niet zo schitterend heeft gedaan. Dus daar hebben ze nu ook wel meer en meer beseft van oké, we moeten hier ook wel iets aan doen. En je ziet dan nu ook weer dat de nieuwe generatie Russische speelsters terug weer beter is. En daar probeert Ekateringenburg toch ook in mee te helpen om die jongere speelsters toch ook wel wat... die speelminuten te geven. Het is bedenkelijk natuurlijk, hè, want... De basisbeginselen van competitie zijn dat er competitie moet zijn. Hè. En dat is soms een beetje het jammere als je het zodanig dominant bent, dat andere teams ten eerste al niet zoveel zin meer hebben om tegen jou te spelen, omdat het gewoon een te groot verschil is. Vandaar dat ik daar inderdaad toch ook wel wat vragen bij heb van de Euroliga. En wat ze bij FIBA, in mijn opinie, toch ook eens goed moeten bekijken om die competitie toch weer interessanter te maken. Hey, ik heb daar zoveel mooie momenten gehad. Dat zal toch zonde zijn om dat nu te laten domineren door echt één heel sterk team. Dus dat is een vraagstuk, denk ik, dat FIBA daar toch eens over mag nadenken. Dan gaan we naar... Spanje, hè. Aha. Spanje.
Filmpje 4, hè. Oké. Oh, Roberto! Hi, I'm here. I am. One season again in Salamanca. You know very good that. Other pre-season with the same passion than always. I remember first time when we met him in Ros Casares, more or less 11 years ago. You remember the club, the team, with a big roster, with pressure to win championships, and I think finally we did the goal. We won the Spanish League and we won the EuroLeague. And this is the first EuroLeague and the last EuroLeague of the club. When they closed the club and everybody must leave. For me, I remember that moment. That moment was very special for me. You know, it was my first year of like coaching women basketball. And I can't guarantee you, be sure about, I learning much more about you than I'm sure than you about me. So I always will remember you, that month together, because this was very important for me. And I never forget some moments of this season, some conversations, some advice, and you always are very important, and you always put the team over yourself. And for me, you are the example, you know, after that moment to talk with the players, to say the players, what kind of players they have to be great. And really, I still didn't understand how you can play on that level. I remember after only starting the preseason, after 3 months, you gave birth and you started your family. You're running crazy all the season. And sometimes I ask myself, you know, how one can do that, you know? So always I remember that moment like a sample to follow. After that, well, before that you just had an incredible career. And after that, you always are a big head for me. Doesn't matter if you play in Galatasaray, or you play Yekaterinburg, or you play Castor's Brain, or you play Yankee Doe. I always worried. I still remember one game in Orenburg, one game in regular season of EuroLeague in Orenburg, when you kill us very softly, very softly. And I remember to watch again, again, and how you kill us, how you space the court, how you shot, how you pass. And I always say to the players, look, this player, how she's killing us. And for me, it's always a big pleasure when I meet with you. And of course, I hope the best for you, and I wish the best for you now after these moments, with this retirement. I hope you find your way now in the future. I wish the best for yourself. I wish the best for Lot. I wish the best for all your family. I hope we can make in the future on the road, and we can keep talking. That's basketball. That's the most important. The people you find and the people you remember. Big Hugh from Salamanca. Thank you very much. Oh, super. Oh. Roberto is een van de coaches die echt wel mee gaat bijblijven. Wat hij aanhaalt is inderdaad, dat was echt wel een seizoen in Valencia. We hadden een roster om u tegen te zeggen. Ik denk dat ik mag zeggen dat dat misschien wel de meeste talenten bijeen was dat ik, allee, voor het team dat ik ooit heb ingespeeld. Dus er was zeker druk om te winnen. En ik denk dat hij heeft overgenomen ergens in november. Dus redelijk kort hadden ze onze eerste coach buiten gegooid. En hij neemt over en hij had nog nooit vrouwen gecoacht. En daar staat hij dan met, echt, en ik denk dat we er met 12 waren, zelfs niet 10, maar 12. Allee, ja, serieuze ego's, laat ons zeggen. Iedereen samen. En die Roberto mag daaraan beginnen. Dus ik kan me inbeelden voor hem dat dat echt wel een serieuze uitdaging was, laat het ons zo zeggen. Maar hij heeft heel trouw gebleven aan zichzelf. Hij heeft ons doen afzien, doen werken, doen hard trainen, dat we nog nooit hadden gedaan, denk ik. Als hij zegt, ja, hoe doet hij dat lopen? Ja, omdat hij mij vroeg om te lopen. En omdat we dat ook wel weten, in Spanje lopen ze graag. Daar moesten vooral heel goed kunnen lopen. Maar
Hij heeft ons ook geleerd dat doordat we hard werkten, dat we elkaar ook weer beter maakten. En we hadden al eigenlijk topspeelsters samen, dus moesten we eigenlijk alleen nog samen spelen. Dus daar heeft hij ook wel voor gezorgd. Om inderdaad, op dat moment denk ik, begon ik ook te beseffen van... Wauw, hey, we hebben hier zo'n roster. Ja, we kunnen niet allemaal 30 minuten spelen. Hè. Dat gaat gewoon niet. Dus we moeten elkaar beter maken. We moeten elkaar dat succes kunnen gunnen ook, voor het best van het team. En dat is uiteindelijk ook gelukt. En er waren echt... Allee, ik ga mezelf er niet bij rekenen, maar er waren een aantal moeilijke karakters toch wel bij in dat team. Waar dat ik inderdaad af en toe wel probeerde een beetje te mee diplomatisch te zijn, laat ons zeggen. Want hij was nogal straightforward en af en toe ja, hadden we ook wel een bemiddelaar nodig. Dus die rol nam ik dan ook wel een klein beetje op. Maar dat jaar was gewoon voor mij ook zo wat de bevestiging van... Na mijn zwangerschap, na ja, die bevalling, terug te komen op het hoogste niveau. Zeker in een prachtig, fantastisch team, in een mooie stad. Ja, het kwam zo, alles viel zo wat samen. En dat was echt wel ja, een heel tof, mooi moment om dan ook die Euroliga en ja, de laatste Euroliga dat ik gewonnen heb, daar samen te kunnen winnen. Toch wel een heel speciaal moment. Budgetreden dat daar gestopt is? Ja. Opgegaan in het grotere van het jaar. Ja, dat was aan Ros Casares. En hij, ja, onze eigenaar had inderdaad, dat was dan ook 2011-12, was er daar echt wel crisis in Spanje. Hij had heel wat mensen moeten ontslaan in zijn bedrijf, Ros Casares. En kon dat dan eigenlijk ook niet meer maken om dan nog een vrouwenteam te hebben. Ja, die ook dat wel ja, veel meer werd betaald natuurlijk dan de normale werknemer. Dus die kon dat niet houden. Dus dan is inderdaad het jaar daarna opgedoekt. Dat is echt eigenlijk wel een triestig verhaal. Turkije. Aha. Turkije, wie gaat dat dan? Let me see. Dat weet ik niet. Dat is daar. Oh, au. Olé. First of all, congratulations for an amazing career, for everything what you did, and for the way that you did it, and for being an inspiration for us. For me, it was a pleasure to play with you in Galatasaray. I really had the good memories on the court and off the court as well. I will always remember those dinners at your apartment with your family, with Lod, with Lou, with Vince. Those moments are moments that will last. Thank you for everything that you gave, and I wish you all the best. Muchos, muchos besos. Oh, super. Ja, Alba is ook... Het was inderdaad de eerste keer dat ik naar Turkije ging spelen. En ik moet zeggen, ja, ik had wel al tegen Turkse ploegen gespeeld, maar ik was daar toch zo'n beetje van, wat moet ik daarvan verwachten van Turkije? Ik had zo het gevoel dat ze daar ook veel, bijvoorbeeld Amerikaanse speelsters aantrokken, maar dat ook niet echt team-oriented was. Dus ik had daar echt wel wat van, mijn klein hartje ook wel wat vertrokken. En dan terechtgekomen in Galatasaray, ook weer met ongelooflijk toffe, goede, lieve mensen, waaronder Alba. Zij was dat eerste jaar aan het revalideren van een van haar zwaarste blessures. Ik heb haar ook zien werken, maar uren aan een stuk revalideren, want haar knie, dat was niet alleen kruisbanden, dat was gewoon alles was gewoon kapot in haar knie. Heeft daar zoveel maanden ook ja, echt wel heel hard moeten revalideren. Om dan ook haar te zien, terugkomen, maar ja, die eerste stappen terug met ons te zetten in het team. En voor een topspeelster dat ze eigenlijk is, heeft zoiets smooth over haar. Alba, hoe dat zij speelt. En ik vind het wel heel tof om met haar samen te spelen, want ja, basketbal echt wel voelt gewoon. Dat is echt iets heel instinctiefs dat zij heeft. Maar wat ze ook aanhaalt, we hebben daar dan ook wel zo een tof jaar van gemaakt. Waar dat we elkaar ook vonden, ook naast het veld. En ja, hoe dat je draait of keert, is toch heel dikwijls in de teams waar dat we dan echt effectief gewonnen hebben, zat dat toch ook meestal altijd goed. Als je elkaar ook, allee, als er toch die team spirit en een goede teamsfeer zit, ook naast het veld, is toch blijkbaar een constante geweest. Dat wil toch dikwijls zeggen dat je dan meer geluk hebt toch om ook te winnen als team. En dat is een van mijn mooiste momenten, echt waar,
in Turkije, waar we de bekerfinale gewonnen hebben tegen Fenerbahçe in de laatste seconde. Dat is gewoon magisch. Omdat, ja, je kent, de Turkse supporters zijn heel fanatiek. En de regel was, als wij thuis speelden, mochten de Fenerbahçe-fans niet in ons zaal komen. Dus dat was afgezonderd, omdat die anders de zaal kapot maken. Maar alleen voor de bekermatchen, dat werd op neutraal veld gespeeld, mochten die allebei. Die twee grote supportersgroepen, alle twee in die zaal. Dat zijn momenten, ja, dat ik ook nog nooit had meegemaakt, zo fanatiek. Maar ik kan je zeggen dat je haar komt recht staan, hoor. Als je daar begint op te warmen, dan denk je, oef, ik geef hier alles, hoor, vandaag. Ik ga hier niet iets nog bij hebben. Ik gooi mij vooral een bal, hoor. En dat zijn zo'n momenten. Ik krijg er weer al wat kippenvel van. Dat je denkt van, wow. Dat zijn matchen die echt wel, ja, op het hart alleen worden gespeeld. En waar dat dan, ja, waren wij dan toevallig wel gewonnen in die laatste seconde. Dat zijn toch wel momenten dat je niet vergeet, hoor. Top. Oké, okay. Tweede puntje. Dat is goed. Ja, goed. Complementair zijn. Ja, ah, yes! Ik rem. Retirement in waters doesn't sound to me together in one sentence. In waters, such a great player, great person. It was a privilege for me to follow your career, the things that you did. And it was also a privilege for me to be able to coach you. The things that we did together, how to improve herself, the team, and the other players. It was unbelievable. So I hope one career is finished, but I'm sure you will have another career, great career, where you have people, players, athletes, also people, where you can help them improve, make them better person, better player, and also help them learn leadership like you've been showing. I wish you good luck rest of your life. Oh, ik krijg dat zo'n mens die ook echt diep in mijn hart zit, hè. Dat was een coach. Als die zei, Anne, loopt nu door die muur, ik deed dat. Die kon mij zo ook, ja, motiveren op een manier dat er geen een en andere kon. Die had echt iets heel speciaals. Die had een soort charisma over hem. En als team volgden wij die. Dat was echt voor mij een van... Hij praat over leadership, maar dat heeft hij toch ook, hoor. Amai, die kon zijn team zodanig voorbereiden en ook u doen geloven dat je echt wel gelijk wie aankon. Dat was echt heel fantastisch om voor hem te spelen. En ook omdat hij heel high demanding was natuurlijk. Elke training moest er staan. En dat waren heel intensieve trainingen. Maar dat vond ik eigenlijk altijd de leukste. Mensen die mij uitdagen, die echt wel er volledig voor gaan. En dat was de ene, je hoort dat wel, zijn accent alleen al. Ik vond dat fantastisch hoe dat hij praatte. Vol passie, heel de tijd. Maar ja, dus die vroeg ook heel veel. En als we dan wel eens verloren, ja, dan was hij daar kapot ook van. Hij is ook een hele emotionele. Tijdens wedstrijden ook, met arbiters. Oh, dat was altijd, zat het er tegen, een beetje Dario-stijl. Maar ik vind dat wel ongelooflijke personages om voor te kunnen spelen. Vond ik ongelooflijk en ben daar heel dankbaar voor. Ik heb daar ook veel uit geleerd. Want je kunt, hij had natuurlijk heel veel basketbal knowledge. Hij kwam van het mannenbasketbal. Hij had echt wel een idee hoe dat hij het wou doen. En hij kon dat ook overbrengen. En dat zijn natuurlijk twee dingen die heel belangrijk zijn als coach. Maar alleen, ja, en dan nog, we hebben dan in die Final Four hebben we dan niet kunnen winnen. Dat vind ik wel jammer, omdat ik dat heel hard had gewild. Maar het voelt bijna aan alsof dat we gewonnen hadden. Allee, zo, omdat hij ons zodanig had voorbereid, allee, dat we dat erin geloofden, hoewel dat wij niet, op dat moment misschien niet het beste team hadden, hadden wij toch wel iets speciaals gedaan. Maar helaas hebben we niet altijd de beste resultaten samen gehaald. Want we hebben het kampioenschap dan ook in de vijfde wedstrijd verloren. In alle eerlijkheid, ik ga dat niet dikwijls zeggen,
Maar ik denk dat daar toch wel meer mee te maken had dat we echt niet mochten winnen. Dat we daar in Turkije toch een klein beetje... De arbiters waren echt niet juist. Ik ga niet vaak dat zeggen. Maar dat voelde zo onjuist aan. Dus daarom heb ik dat zo wat gevoel. Oké, die finale is verloren. Maar toch heb ik het gevoel dat die eigenlijk ook wel wat gewonnen is. En dat was mede dankzij hem, omdat we ook wel echt als team daar stonden en iets gedaan hebben. Ja, onszelf zo kunnen overstijgen. En dat zijn krachtige momenten gewoon, die altijd zullen bijblijven. Eline! No. And for me, the first time I met you, well, the first time was on the phone, a message, because it was when I was coming to Brain, and you texted me, and I was like, wow, this is Anne Waters texting me. Just great, unbelievable. It was a hard time for me personally, and you were there for me all the time, and I appreciate that. And your family, amazing, big family, and I really felt a part of it, so that was just amazing. Well, congrats again on your amazing career. I wish you all the best in life and good luck on your future. I'm sure whatever you will do, you will do great. Ja, Eline. Amai. De lijst is hier wel schoon, hoor. Oh, nog zo eentje, nog zo'n kanjer. Ah, Eline. Ja, een Zweedse speelster. Die ik inderdaad een beetje had mee overtuigd om naar Breinen te komen. En dan om te beseffen dat dingen niet in orde waren, zoals een appartement. Dus ik voelde me daar wel wat verantwoordelijk voor. Dus inderdaad heeft zij hier een aantal weken hier bij ons ook gewoond. En ja, dat was eigenlijk ook weer zo tof. Dat is ook eentje die zelf een prachtige carrière ten eerste heeft. Ook een harde werker. Ja, ik denk dat we zo dingen... Dat je dan beseft, ja, dat je samenkomt. Je zit... Zij zat dan hier in België om hier te basketten samen. Maar je probeert toch wel andere dingen ook met elkaar te delen. En toen we later dan in Turkije terug samenspeelden, had zij inderdaad een persoonlijk vlak heel moeilijke periode. Maar om dan ook er voor elkaar te kunnen zijn, denk ik, is echt ook wel belangrijk. Dat overstijgt het basketbal altijd. Want ja, ik zeg dat veel aan jongeren. Het is echt wel geen gemakkelijke job, hoor. Het lijkt soms allemaal zo mooi. Maar heel dikwijls ook ben je alleen in het buitenland. En dan moet je toch kunnen rekenen op teammates. En als dat daar toch een beetje klikt, ja, dan maakt het toch allemaal veel aangenamer. En ik heb toch wel het geluk gehad dat ik dat bijna in alle teams toch wel een aantal teammates had met wie dat echt goed klikte. En waar dat je dan ook echt goed bij kan voelen. En ik hoop in ieder geval dat ik dat inderdaad voor een aantal ook heb kunnen zijn. Door ze ook een beetje toe te laten in ons gezin. En ik denk dat dikwijls een goede afwisseling was voor veel teammates. Waar zitten we nu? Oh, Candice! Hey, Anne Waters. What's up? Growing up watching you play, and then when I was a part of the LA Sparks and we played against you all when you were playing for the Silver Stars, and I remember Lisa saying, "Don't go for the Anne Waters move." And I was like, "What?" She's like, "Don't go for it.
like, all right. I mean, I don't know why I didn't ask what the move was. And you got me on that move the entire game. Obviously, we know what happened. You guys won the series, blah, blah, blah. But I remember then fast forward in Russia, going to the gym and you teaching me the Ann Waters move over the right shoulder off the 1 foot. And that honestly has become a part of my game. And anytime I'm showing people post moves, I always say, about to do the Ann Waters. You honestly are just a consummate pro. You are diligent, you work hard, you're a fantastic teammate, and you make those around you better, not only on the basketball court, but as people. So I know you're retiring from basketball, I know you're retiring from the game, but your legacy continues to live on. Obviously, you got momming at home with your beautiful children, your beautiful family, but I really appreciate you, and some of my best basketball moments, you were right there. So congratulations on an amazing career. You've left a tremendous impact in my life, in my family's life, my wife, Anya, my daughter, Layla. From all of us, we love you and we're so, so proud of you. Wow, schone woorden van Candace. Wow. Ik denk dat zij nu ook wel even bezig is aan een mooie career. Oh, ik vond het fantastisch trouwens om te zien dat zij net kampioen ook is geworden met haar nieuwe team in haar hometown Chicago. Want Candace is ook wel een... hoe moet je het zeggen? Toch ook een charismatisch persoon, zeker al in Amerika, maar die het ook niet altijd gemakkelijk heeft gehad, hoor. Ze heeft meegedaan aan de Olympische Spelen, maar dan 2016 was ze er niet bij. Terecht, onterecht, toch allemaal geen gemakkelijke dingen, hoor. En dat is ook wel leuk om te weten. Van de buitenkant kan dat soms lijken alsof dat alles mooi en knap is. En kampioenschappen winnen. Maar ze heeft er ook al veel meer verloren. Ze heeft ook al heel veel moeten omgaan met ontgoochelingen en zo. En op die momenten leerden elkaar ook wel veel beter kennen. En... ik vind het gewoon ten eerste een prachtige speelster, maar ook een zo'n mooi persoon. En ik weet heel goed, toen dat zij toekwam in Rusland, toen was haar... Leila was echt nog een baby. Alles was nieuw voor haar. Zij was echt nog jong, super jong. De eerste keer dat ze naar Europa kwam, die had dozen laten opsturen met allemaal babyvoeding, met dit, met dat. Ze wist niet, wat kan ik vinden in Rusland? Gaat dat er wel oké zijn? En ik denk dat wij daar, samen met Lot natuurlijk, haar ook hebben in geholpen van... Allee, het is hier oké, hoor. Je kunt hier veilig voelen. Maar dat ze dat ook zo voelden aan ons, dan ik, ja. Hey. En met 1000 vragen die we haar dan ook wel konden helpen. En haar, maar dan om fast forward, om ook in 2016 samen met haar het kampioenschap te winnen in LA, was voor mij ook echt wel heel bijzonder. Voor haar, absoluut. Het was de eerste keer dan dat zij het kampioenschap won. Zat er al zo dikwijls bijna. Bijna gewonnen. Maar dat was ze ook... voor haar een ongelooflijke zo'n opluchting van de burden is gone. Yes, ik heb mijn championship. Oef. Dus dat was voor mij ook fantastisch om daar deel van uit te maken. Maar om daar nu opnieuw te zien winnen, is zo nog iets extra. En ik denk vooral dat Candace bezig is ook met haar eigen carrière. Ze heeft heel veel liefde voor het spel ook. Maar toch ook om toch wel wat barrières aan het breken. Hoe dat zij nu in de NBA mee-analyzer is, denk ik dat ze toch ook wel toont... Oké, er is nood aan ook aan vrouwen in die NBA, in mannensporten in het algemeen. Zij doet dat op zo'n leuke, natuurlijke manier. Ze had een podcast waar ik echt graag naar luisterde, waar dat ze dat ook zo op een leuke manier haar input daarin steekt en... ik denk dat we er allemaal van kunnen leren. En dat vind ik ook zo leuk aan Candace, dat je ook met haar over veel verschillende dingen kan praten. Niet alleen basketbal. Ze is absoluut bezeten door basketbal. Maar het is toch iemand die ook echt wel geïnteresseerd is in heel veel dingen. Ja. Laatste video, hè? Yes. Oh, ja. Dan belt een kat. Oh, matje. Oeie. Ik weet niet of je het zelf nog weet, maar mijn allereerste stage met de Belgian Cats, toen ik ongeveer 16 was, dan heb je mij een
cadeau gedaan. Je hebt mij een truitje cadeau gedaan en ook een paar schoenen van de ploeg waar je toen speelde met de WP. Ik vermoed San Antonio. En dat was eigenlijk een heel mooi cadeau voor mij, want ja, ik zeg het was die eerste link met de WNBA en eigenlijk ook iets wat die droom misschien iets toegankelijker heeft gemaakt voor mij. Ik heb het misschien toen niet laten blijken, maar ik was echt heel hard onder de indruk. Ik kwam thuis van, kijk wat ik gekregen heb. En ik heb toen ook heel, heel lang met die schoenen gespeeld en ze staan ook nog altijd in mijn kast. Wow. Wat ik nooit zal wegdoen, want er zijn heel mooie herinneringen aan. En ja, ik zeg het, die allereerste link met de WNBA zijn echt wel die schoenen en dat truitje. Dus ik ben heel dankbaar dat je dat ook wel op die manier hebt gedaan. Ook al weet je het misschien niet, of heb je het toen niet beseft. Maar ik ben eigenlijk vooral dankbaar voor de persoon die je bent. En altijd geweest bent tijdens ons parcours samen met de Belgian Cats. En ik wil je ook gewoon een hele, hele dikke proficiat wensen met al hetgeen wat je verwezenlijkt hebt. En ik hoop dat je nu ook heel veel vrije tijd hebt. En ja, dat je gewoon geniet van je familie en vrienden en van het normale leven, zoals ze zeggen. Dikke, dikke zin. Wat zo lief. Emma, oh. Ik kan me herinneren dat ik dat truitje heb gegeven, die schoenen, dat zag je mij inderdaad niet veel. Maar oh, dat wist ik dus niet meer. Dat is heel tof om dat te horen. Dat dat inderdaad ook zo wel een impact had op Emma op die moment. Ik weet trouwens wel nog iets van die eerste stage. Dat Emma meedeed, ze was inderdaad denk ik 16. En ik weet, één training heeft mij een blokshot gezet. Ik ga dat nooit vergeten. Ik zei, oh mijn god, wat is dat hier? Echt waar, dat is een moment dat ik niet ga vergeten. Ik dacht van, heeft hij nu net een 16-jarige mijn blokshot gezet? En ja, het was Emma. Dus dat verhaaltje weet ik wel nog. Maar in ieder geval, ons parcours is fantastisch geweest met die Belgian Cats. Daar ben ik nu oprecht zo ongelooflijk dankbaar dat dat eigenlijk de laatste fase is geweest van mijn carrière. Ik denk dat ik anders al veel langer had gestopt. Maar dat parcours dat er eigenlijk zo nog bijgekomen is, is zo, ja, precies zo nog een kers op de taart. Maar die kers die werd altijd maar groter en mooier, dat precies een hele taart is geworden die er nog bij is gekomen. En dat is echt wel zo mooi. Hoe dat we dat als team hebben gedaan, daar ben ik zo ontzettend trots op. Met veel mooie, grote momenten, maar ook sommige moeilijke momenten. Hoe dat we als ploeg hebben geleerd om daarmee om te gaan. Daar ook volwassener in zijn geworden. En wat ik ook zo mooi vind, is dat ik heel wat speelsters, zoals Emma, maar ook nog veel anderen, heb zien openbloeien. Dat is zo fantastisch om daar een deel van uit te maken. En om die te zien groeien, natuurlijk als speelster, maar ook als persoon. Dat zijn van eigenlijk nog, ja, echte jongvolwassenen waren ze op dat moment. Eind, ja, nog wat tieners, begin twintigers. Tot nu echt volwassen vrouwen. En dat doet wel iets, hoor. Dat doet echt wel iets. Iemand die onlangs haar eerste huis heeft gekocht of zo. Allee, dat zijn zo echt wel mijlpalen in je leven. Dat je denkt van, wauw. Allee, goed gedaan. Top. Hey, dat mensen ook mee evolueren. Dus dat is dan ook weer het extraatje natuurlijk. Maar iedereen kent ondertussen wel ons parcours. Wat we hebben afgelegd in die 5-6 jaar samen is fantastisch geweest. Hè. En dat, denk ik, besef ik nu nog meer dan ooit, dat we die Olympische droom hadden, dat belangrijk was, hè, om dromen te hebben, om dat te durven uitspreken, om daar te durven, ja, voor willen werken en zo. En dat dat niet gemakkelijk is, denk dat iedereen dat ook wel ondertussen wel beseft. Maar eigenlijk wat ik nog meer besef, is dat het proces er naartoe minstens even mooi is. Omdat ik dat echt wel heel hard, toen ik terugkwam, en ik denk dat veel van mijn Belgian Cats collega's dat misschien ook wel voelen van, was dat nu? Was dit nu de mooiste weken van ons leven? En dan moet je ergens zeggen, ja, misschien ook niet. Het is prachtig om dat mee te maken. En dat was zoiets uniek, die Olympische Spelen. En ik denk, met tijd gaan we dat nog meer en meer beseffen. Maar dan, dat is juist het mooie, dat heel het proces er naartoe zoveel mooier misschien zelfs nog is. Omdat we die ook konden delen met de fans natuurlijk, met de supporters. Hoeveel prachtige momenten hebben we hier in die laatste jaren kunnen beleven samen. Dat maakt het ook echt wel heel speciaal, hoor.